Er wordt al van alles dienen om het al geworden dat je het hier is om te pakken. Vooral het prikken van aaien wordt een soort dien, maar ook het geweer wordt broekt. Daar komt nou het vergasten van gozen bij. Had je al het eerst een vergunning van de provincie hebt. Daar hebben ze blij dat het vergasten tastien wordt. Ja, we zijn er wies mee, want er wordt een extra middel tajekken aan onze arkbak dat we hebben om de gozerskeer in Friesland, die heel groot is, verder te behouden. Die skeer bestaat vooral uit de eerste snijgers op het boerenland. Was niet in natuurgebieden brieden, fretten die op. En het is de skierengoers die het eerst mogelijk in juni al vergast worden zal. Maar soort mensen hebben er wel eens heel negatieve associaties bij. Het ethische aspect bij het vergasten speelt natuurlijk een grote rol. Het heeft een hele negatieve bijklank, het vergasten van gozen. Aan de andere kant heeft zaakkundige wel vastgesteld, de Raad voor de Dierenbescherming onder andere en ik, dat vergassen de meest bestvriendelijke wijze is van het ombrengen van gozen. En dat alle orenmiddels om gozen te behouden de beesten in principe meer leed bereiken dan dit. Het Frieske geer wil met oren in de oude veen als eerste met het vergasten van gozen beginnen.